We hebben gisteren en vandaag springwedstrijden gehad. En het ging om preliminary wedstrijden van Ponderosa op het Ponderosa Equestrian Center. En dat is ook meer als voorloper op hun grote Grand Caribe. Ik heb gesproken met onder andere Antusha Carso di Cromolima Pou en Ray Bursch en ook enkele dressuurruiters. Dit weekend hebben we dus een tweedaags toernooi, een Surinaams nationaal tweedaags toernooi, waarbij de ruiters van de andere maneges ook hier aanwezig zijn om tegen ons te rijden, te competen. We hebben ook ruiters uit het buitenland vanuit Bahamas hier dit weekend. En dit toernooi is dus een voorbereiding op ons internationaal toernooi Grand Caraïbe 2024. Kan je ons aangeven wat er specifiek zal gaan gebeuren of gebeurt gisteren en vandaag? Ja, gisteren dus hebben we een eerste ronde gereden. Vandaag wordt er weer een tweede ronde gereden volgens een andere beoordeling. En op basis van die 2 dagen wordt er dus een uiteindelijke overal prijs uitgereikt. Ray, can you explain to us why you are here in Suriname? So together with Sean, we organized with the Caribbean Equestrian Academy a training, intense training session for the region. And this time we did it together with Suriname and Bahamas for the group. I think in the end we had maybe some 30 to 35 people over the week training that we can push them a little bit harder to bring them up to the next level for the sport, not just in Suriname but also around all of the neighboring countries. How long are you a trainer? So officially probably since 2012, so that's 12 years. Since I've been riding since I'm 5 years old, and then I continued to university for business studies, and then I decided after I finished my studies to become professional. So that's a lot of experience, I should say. It adds up, but always learning, always pushing to try and to improve in all the ways, not just it's a continuous process. We're really enjoying the training and the competition and all of the weather, and it's a nice change to come from Bahamas to over here to compete on different horses as well as just improve our training so that when we go back we can ride at a higher level than we were before. Is it your first time here in Suriname? Yes, it is my first time here. And will you be back for the Grand Caribbean? Absolutely, yes. If I can convince my mother too, I will definitely be back. Ja, er is een trainer gekomen, een internationale ruiter. Dit is zijn werk. Trainingen geven, paarden trainen, opleiden en dan weer door te verkopen. Of voor andere mensen. En hij is dus nu een week hier aanwezig geweest in Suriname. En heeft een week lang onze Surinaamse ruiters van de Ponderosa een week lang getraind. En dus als voorbereiding op het grote toernooi. En als afsluiting op de training van hem hebben we dus dit weekend een tweedaags toernooi georganiseerd. En wat vonden jullie zelf van deze trainingen? Nou, heel intensief. Ik moet zeggen dat onze coach en onze trainingen niet onderdoen. Maar je leert weer nieuwe kneepjes, nieuwe kleine trucjes in het vak. Hij heeft een bredere scope. Dit is zijn werk, dit is wat hij doet. Dus je leert weer nieuwe technieken toepassen op je paard. Waardoor je jezelf beter kan voorbereiden. En ik heb zelf ook meegedaan. En ik heb wel echt een groot verschil gemerkt in mezelf gisteren. En vandaag moeten we nog gaan zien wat ik ga doen. Kimora, je hebt ook meegedaan aan de trainingen met de buitenlandse trainer. Hoe heb je het ervaren? Ik vond het leuk, ik vond het leerrijk. Ik heb heel veel geleerd. Ik heb elke dag iets nieuws geleerd. En ik vond het, het was een leuke ervaring. Is het voor het eerst dat je zo'n training hebt gedaan? Ja, dit was mijn eerste keer. Forget the whole plan is in your head. I didn't want to disturb you now when you say it, but now when you go over it again. Jamo, jij hebt ook meegedaan aan de trainingen met Ray. Hoe heb je het ervaren? Het waren goede trainingen. Hij geeft heel goed les en ik heb heel veel geleerd van die trainingen bij hem. Wat vond je het belangrijkste van zijn trainingen? Hoe hij leert je meer kennis over paarden krijgen en zo. En hij heeft me veel geleerd over het springen, wat heel belangrijk is bij het springen en zo. Voel je je beter ruiter na deze sessies van hem? Veel beter, ja. Ik heb
Ik ben veel beter geworden met mijn paard zelf. Want ik rijd het paard dat ik nu rijd ik pas een paar weekjes. En ik ben ook al heel goed met het paard geworden. Dus ik vind wel die trainingen van hem heel veel hebben geholpen, ja. Can you tell us how the training went and what the difficulties were and if it was a good experience for you to do the training abroad? So we have been riding about 3 horses a day for over an hour each time. So it's been very taxing on the legs, and of course both me and my friend who came down here to train, we have been asleep by the time we've got home. It's been ridiculous. But no, it's been very good for one, improving fitness, improving just how many different horses you can ride, because of course it's a sport where you have to be able to adapt and change for different horses because everybody's different, and if you let the ride that you did previously affect the next one, it all goes wrong. Yeah, So you're satisfied? absolutely, yes. Thank you so much. Definitely be back for this. Okay, thank you so much. So is it the first time you're training here in Suriname? Yes, it's the first time. Not my first time here, but the first time we did this, that we hosted this event. Yeah. And can you explain to us what this experience was for you? It was tough. It was tough. Yeah, it was long days, but we wanted. Okay, we have to try harder to push them harder, and if it's difficult for them, it's also difficult for me. So we have to. It was not easy, but for the first time, I think we managed quite well. Can you tell me specifically what kind of things you taught these people who were here during these 2 days? Yeah. So really, the main, or one of the main focuses was actually to get them in the mindset to concentrate that actually the equestrian sport, they are in the ring for 80 seconds. And it's actually, it's very intense 80 seconds, but you have to stay focused for 80 seconds. Sounds very easy, but but actually it can be quite difficult. Also on top of that, then technique, and that they learn to use the tools that if they have a problem or they find themselves in a difficult situation, how to manage it in the real time. So you don't have time to think too much. You have just to react. And a lot of the different steps we took were different exercises that did not give them much time to overthink. All of the exercises is quick. Same like other sports, you have to react faster and faster. So we really tried just to put them, that it starts to become a natural, faster reaction, that they understand their horse, what he's doing, that they can feel what's going on, and push them a little bit, that they can go faster. In the end, it's about speed. You have to win, you cannot go slow. So. Jullie van Ponderosa zijn al zo lang bezig. Waar plaats je jullie manege op dit moment in het Caribisch gebied? Nou, op dit Caribisch gebied doen we absoluut niet onder. We zijn een van de topmaneges. Alle landen vechten om naar ons toernooi te kunnen komen. De ruiters onderling ook. We worden continu gebeld of we extra plaats hebben, want ze willen met meer mensen komen. Dat heb je helaas niet, want ze komen op onze paarden rijden. Dus we zitten aan een beperkt aantal. Maar we horen wel van alle landen dat dit het grootste toernooi is wat wij organiseren op internationaal niveau voor het Caribisch gebied. Hoe voelt dat aan? Geweldig. Ik mag niet jokken. Het voelt heerlijk aan. We zijn al 25 jaar bezig. Dit wordt de 25e editie. En we zijn begonnen met Frans-Guyana, Guadeloupe en Martinique. En op dit moment komen er totaal 9 landen. Dus dat geeft al aan in wat formaat het is gaan groeien. Een jubileumjaar betekent dat iets speciaals en kan je vooruitblikken op dat evenement? Ja, er worden mooiere prijzen, speciale dingen. En als de mensen willen weten wat er echt gaat gebeuren, moeten ze toch echt die dag komen kijken. Ben je ready voor de Grand Caribe? Ga je ook meedoen? Ja, ik ga meedoen met Mufasa en ik heb hard getraind, dus ja, ik ben ready. Welke belangrijke zaken heb je bijgeleerd tijdens deze sessie met Ray? Ik heb geleerd, ik moet gefocust zijn als ik in de bak aankom. Focused. Gewoon letten op alle kleine dingen. Hoe ik rij, alles, mijn bochten, alles maakt uit. En ja, gewoon ontspannen. Geniet ervan. Are you satisfied with the output? I'm satisfied. I think of course we could have done better.
But that's just my thinking always when watching what could we have done a little bit different, or maybe for the first time it pushed them a little too much, because yesterday some of the riders were a little bit tired after really intense training. So maybe we have to do it for 2 weeks, but with a break. Something to think about, in between. But to bring them up to the level of the other countries around in the US or Europe, we have to push harder. Will you be back here? Yes, again in a few weeks for the Grand Caraïbe show. Yeah. Okay, see you then. This time riding, so we'll be good. Je zei net, er komen 9 landen hier. Over hoeveel dagen is dat toernooi verspreid? Je hebt een opwarmingsdag, dat telt niet mee in de punten. Maar dan krijgen de internationale ruiters, de buitenlandse gasten, krijgen de kans om hun paard te leren kennen. Krijgen ze een klein parcoursje. En daarnaast hebben we dus een toernooi over 2 dagen. Overigens, toch een ander aspect. Ik dacht 2-3 maanden geleden, of misschien zelfs korter, sprak ik tot je broer. En hij gaf aan dus dat jullie nu ook internationaal zijn aangesloten. In hoeverre zal het toernooi, het groot toernooi, internationaal gaan meetellen qua punten? We zijn daarmee bezig. We zijn dus nu ingeschreven. De eerste stappen zijn gezet. En verder moeten we dus nu gaan werken aan grotere stappen maken. En het uiteindelijke doel is toch wel ooit eens een keer op de Olympische Spelen uitkomen als Suriname. Hoe lang zal het nog duren voordat die formaliteiten in orde zijn? Heb je een idee? Nou, ik moet zeggen, het is een heel lang proces. Want je kan niet met je paard vanuit Suriname naar het buitenland gaan, omdat je daar zit aan allerlei medische restricties. Dus je zal toch ergens wel een oplossing moeten zoeken, waarschijnlijk in het buitenland een paard kopen, daar gaan trainen, als Surinamer zijnde en dan uitkomen. Hoeveel jaar? We willen het nog zien, dus we gaan er hard aan werken om het op korte termijn waar te maken. Ik heb tenslotte ook nog de uitslagen voor u van de wedstrijden die er zijn geweest. In de categorie AA, hoogte max 80 centimeters, is Nicky Gummels eerste geworden met het paard Cash Money. Tweede Amora Carso di Cromo, paard Cash Money. En derde Sadi Gorison op het paard Noble Steed. Categorie E-pony, hoogte max 90 centimeter. Eerste Kaylee Leisner, paard Farao. Gedeelde tweede plaats Kimo Rationalin, paard Mufasa. En Sayuri Gokul, paard Caesar. Categorie B, hoogte maximaal 100 centimeters. Eerste Isabelle de Vries, paard Marco. Tweede Caitlin Beams, paard Farao. En derde Noah Amersing, paard Marco. Categorie L, hoogte maximum 115 centimeters. Eerste Noah Amersing, paard Maleficent. Tweede Javier Zwenneker, paard Casalo. Derde Caitlin Brakke, paard Rodeo. Categorie M, hoogte maximaal 120 centimeters. Eerste Dylan Ritveld, paard Gumaru. En tweede Rudy Suklal, paard Verdi. En categorie AA, eerste Nicky Gummels. En tweede Amora Carso di Cromo. Dat waren dus de uitslagen van de wedstrijden die zijn gehouden.